Water. Water is H2O. Ik kan dat weten. Ik heb de verdeur leerd. Ik ben professor. Die titel is niet beschermd. Elk kan zich zo noemen. Het maakte mij niet uit. Ik gebruik de titel in mijn publicaties. Ik schrijf veel. En ook als het weer te pas komt, dan noem ik mij professor. Het komt meer als eens te pas. Dat is een voorrecht. Smaaks komt het niet van pas, dan moet hij als professor meer betalen als een ander. Maar dat is dan zo. Ik kan het jou aanraden, net zoveel bijleren tot je komt waar je wezen wilt. Van water weet ik mirakelveel te vertellen, zowat alles, maar veel ook niet. Alles weten maakt niet gelukkig, zegt mevrouw. We hebben geen geheim voor mekaar. Dat is algemeen bekend. Wat hij niet weet, dat weet hij niet. Door hoef je geen professor te weten. Hoe meer als hij weet, hoe minder als hij weet. Op de middelbare school hoorde ik die woorden van de leraar scheikunde. Dat was genoeg. Toen wist ik wat ik worden wil. Professor in de scheikunde. Dat beroep kwam het dichtste bij mijn kinderwens, uitvinder worden. Wat wil je worden? Vroeg mijn vader. Uitvinder, zei ik. Prima, vent. Goed vak, zei vader. Wat moet ik uitvinden? Vroeg ik. Wat er nog niet is, dat kun je het beste uitvinden. Ik begunde. Meestentijds is er maar een onbenulligheid voor nodig om richting aan het bestaan te geven. Op het eerste gezicht een onbenulligheid vanzelf. Die ene luze opmerking van mijn leraar scheikunde en de richtingaanwijzer van mijn toekomst wees een andere kant op. Mijn vader had dacht dat ik handelaar worden zou. Dat zat in de familie. Of avonturier. Dat ging niet te duur. Voor mij was het zo dat één opmerking van een mens die me vertrouwen had, genoeg was om mijn toekomst te bepalen. Op vakgebied vanzelf. De vrouwen, die heb ik zelf uitzocht. Door had ik geen hulp bij Van Neur. Of dat voor anderen ook zo is, dat is een onderwerp van onderzoek. Ik duurde wel hypotheses tegen aan te gooien. Door heb ik het geen en ander maal over. Ik praat om liefsten over water. Elke morgen bij het scheren word ik obliede. Niet alleen dat ik weer wakker ben, want er komt ook allemaal een einde aan, of dat ik de boter afkrieg, maar ook om het water uit de kranen. Ik zal het je uitleggen. We hebben een luxe wastafel met luxe kranen. Als ik de hendel naar voren haal, komt er koud water uit de kranen. De ketel die staat op de eerste verdieping. Het duurt 3,45 liter voor het water heet uit de kranen komt. Het is verspilling, maar ik heb het er geen voor over. Het koude water soest door de leidings en als het water warm is, verandert de toonhoogte. De kraan zingt een hoger lied. Onder het scheren fluitte ik stilletjes met. Kiek. Die verandering van geluid komt door de legere viscositeit van water bij hoge temperatuur. Warm water stroomt rapper door de leidings als koud water. Je moet van de kraan afblijven om het te kunnen meten. Pak een litersmout uit de keukenkassie en laat die vollopen. Kijk hoeveel seconden het duurt voordat het met warm en koud water vol is. Kijk, aan die dingen, door heb ik mirakelverlorigheid aan. Het is natuur en het is wetenschap puur zang. Door denk ik aan als ik mij sniet bij het scheren en de zeep voorspoel. Met water. Met heet zingt water. Omdat er zo weinig te weten is van zoveel, besloot ik al vroeg dat ik veel weten wil van weinig. Ik had één zeldzaam molecuul kiezen kunt. Adamantaan bijvoorbeeld, of para-hydroxytolueen. Van die moleculen had ik alles kunnen leren.
af van een werking van lucht met een golflengte van 750 nanometer. Nano, dat betekent dwerg. Een nanometer is een dwergmetertje. In 1 meter kun je 1000 miljoen dwergmetertjes kwijt. Ja, wissen. Deze wetenschappen bent niet altijd makkelijk te volgen als je er niks van weet. Ik laat mij door niet doorstoppen. Als maar één begrip wat ik zeggen wil, dan is mij dat genoeg. Er is ja meer vreugde in de hemel over ene die het snapt, als over 1000 die het niet snapt. Je kent de bijkaas dat boek, waaruit ik citeer. Al is er maar ene die het kent. In de scheikunde bent er genoeg onderwerpen om de tijd nuttig en aangenaam met deur te komen. Ik viel voor water. Water is een dagelijks molecuul. Elk kent het. En 39,51% van lui die op de Herenstraat gevraagd wordt, weet de afkorting van water. H2O. Ik noem dat de molecuulformule. Dat is dichter bij de afspraak van de chemici. Wij praten niet van afkortings. Wij hebben het geen over het geheel. De wereld is al verbrokkeld genoeg. Scheikunde lijkt een precieze wetenschap, maar dit is niet zo. Wij weten mirakelveel voor ons doen, maar meer is dat wat we weten, dat weten we niet. We leren elkaar goede vragen stellen en doorgieten dan. Niet alleen in de scheikunde, ook in de aanbeslommerings tussen geboorte en dood. Chemici hebben meer nog aan vragen als aan antwoorden. Ontvangenis begint in water, in een oplossing van warm zoutwater. Het kind klotst in het vruchtwater. En als de vliezen breekt, dan stroomt het zoute vruchtwater voort als aankondiging van nijleven. Mooi vind ik dat. Er bent religies waar doopt wordt. Water over het hoofd of hielendal onderdompeling. Smaakt vaker als iemand. Wederdopers krijgt geen genoeg van water. Gelijk heb ze. Niet alleen gelovigen houdt van water. Je kunt er wien van maken als er genoeg andere stoffen bij doet. Ook dichters en bloemisten houdt van water. Ik noem de bloemisten omdat ik geen vertellen wil van mijn vrouw. Ze doet mirakelmooie dingen met water. De vrouw heeft een volkstuin met de bloemen. Er groeit dahlia's, crocosmia's, floxen, papavers, malva's, geraniums, anemoon, anturia's, longkruid, gerbera's, hortensia's, hartjes, agapanthus, Zeeuwse knopen en helleborus. Al die bloemen hebt water van nood. Er is niet altijd water beschikbaar. De verhuurder van het laantje heeft het krap met de leiding. Wie te laat is, die vindt de bodem van de putten. De planten verdreugd als het niet regent. Ik kan dat duiden met osmose, met turgor en oplossings van zout in grondwater en spanning op de celwaan. Ik kan uitleggen wat er met water en de plant gebeurt als het vriezen giet. Wat ik maar zeggen wil, water is heel gewoon en in al zijn alomtegenwoordigheid kan het mirakel kostbaar worden. Die hoofdpries van belangrijkheid is gelijk de overeenkomst met liefde en hartstocht waar de dichters het over hebt. Mijn hart stroomt over, dicht ze. Dat bent de rimmelaars. De echte dichters maakt er meer werk van. De echte poëten kijkt naar het water achter het water. En door begint de overeenkomst met geleerden. Ik heb dichters mirakelhoog. Het liet bij toeren of ze meer inzicht hebt in de materie als ik. Als wij professoren die er het vak van maakt hebt om de geheimen van de natuur te verklappen aan het gemene volk. Dichters en filosofen zegt wat ik in het laboratorium bedenken. Je kunt nooit tweemaal zwemmen in dezelfde rivier. Dat zei Heraclitus van Efeze, ongeveer 500 voor Christus. Meer dan 2000 jaar geleden. Erin stappen, zei de Griek. Bijkaas kunnen de lui nog niet zwemmen in die tijd. Kijk, dat weet ik nou weer niet. Of ze kunnen zwemmen.
de oude Grieken en de oude Romein, de oude Osman. Want daar rij kan je houden meneer. Alles beweegt, niks blijft hetzelfde. Ook van Heraclitus. Duits zie ik ook na meer dan 30 jaar professoraat. Wat dat dan giet, ben ik een late leerling. Droom ik of stroom ik? Dat houdt mij bij toengangs. Collega professoren kijk me smaaks wat schieven aan, door heb je hem weer met het dichterlijke water. Dat zegt ze niet, maar ik lees het van het gezicht. Ook een professor heeft een diploma voor lichaamstaal. Een professor is een gewoon mens met bijzondere gaven. Dat is de voornaamste reden dat die titel niet beschermd is. Ik sta er boven smalende blikken van collega's. Onder professoren zeg ik wat ik vind. Ik praat geen over filosofen en over water. Onder professoren voel ik mij op het gemak. Wat aans. Alles wat we zien is een illusie. Het bestiet en het bestiet ook niet. Dat is ook zo voor water. Als jullie dat niet zeggen, als het regent. Ik zal het u doen. Het is niet makkelijk, maar als je het snapt, voel je je gelijk een stuk knapper. En als je het niet snapt, ben je blij met de uitdaging dat je snappen kunt wat je nou nog niet begrijpt. Zo kan het weten. Als professor moet ik het smaaks ingewikkeld zeggen. Een atoom is mirakelklein. Een watermolecuul bestaat uit twee atomen waterstof, dat bent de kleinste onder de atoom, en een atoom zuurstof, lang niet de grootste onder de atoom. Nano bent ze, de moleculen, de dwergen. Bijzonder is dat alle massa van een atoom in het midden van een atoom zit. Een atoom is benaamd niks. Een atoom en ook een molecuul is benaamd lege ruimte. De verhouding tussen de omvang van de massa van een atoom en de lege ruimte om een atoom is 1 tot 10 tot de 27ste. Dat getal 10 tot de 27ste is een 1 met 27 nullen erachter. Als je een atoom zien kunt met het blote oog, dan zeg je benaam niks. Bijzonder is dat. Alle atomen en moleculen. Atoom is er evies wel en evies niet. Die wisseling giet mirakelrap. Je kunt dat met het verstaan niet bijhouden. Dat vermoed ik. Als je het niet snappen kunt, kun je proberen te geloven dat het waar is. Dat noem ik het onderscheid maak wetenschappers en gelovigen. Wetenschappers gelooft en gelovigen die weten het zeker. Ik leg het niet uit. Je kunt er gerust wat langer over nadenken als ik uitpraat ben. Werner Heisenberg, beroemd geleerde, ook al ken je hem niet, noemt die onwissigheid de fundamentele onzekerheidsrelatie. Wij kunnen niet gelijk snelheid en plek weten van atomen, van elektronen, van moleculen, zegt Heisenberg. Dat is knap lastig. Ik geef een voorbeeld. Als je weet dat een auto 87 km per uur over de weg van Spier naar Wister redt, dan weet hij 2 dingen zeker. Die auto redt te hard, je mag door niet meer dan 80 op de teller hebben. En als tweede, je weet niet precies waar de auto is. Die wagen is altijd wieder als je dacht. Hoe langzamer die auto redt, hoe beter je weet naast welke boom hij redt. Maar je weet niet meer hoe hard hij giet. Of hoe zacht als er zowat stil is. Je weet de plek, maar niet de snelheid. Die radar van de politie kan alleen boven de 50 km per uur precies meten. Je krijgt niet rap een bekeuring voor te zachtjes rijden. Deze onzekerheid is ook zo voor alle atomen en alle deeltjes in een atoom. Muon, gluon, quarks, up, down, charm,
en hoe ze de namen ook hebt. Met je verstand kun je door krap aan bij. Dichters en filosofen hebt u door gevoel voor. Wetenschappers hebt u verstand. Beide kunsten erbij. Ene met het gevoel, de andere met de hersens. Voor wie niet begrijp dat niks bestiet en alles er is, heb ik een ander voorbeeld. Je staat aan zee en je kijkt naar de golf. Voorzelf wordt het jouw wiek om het hart, die eeuwige deining van de zee. Als je niet uitkijkt, ga je in een opperwezen geloven. Zo mirakel indrukwekkend is al dat water. God, denk je bij kans. God is bij kaas een mens met goddelijke eigenschappen. God is een eeuwige deining van de zee. God is water. God is H2O. Dat zou kunnen. Ik heb door niet verdeurleerd. Als er een God is, is het een opeenvolging van gebeurtenissen. Een opeenhoping van ervarings achter mekaar. God is wat hij ervan maakt. God is overal tegelijk. Dat kan een mens ook, overal tegelijk. Ik leg het uit. Je vrouw is op verjaardag visite bij de buren en die bent op een congres over dahlia's, crocosmia's, gerbera's, anemonen en Zeeuwse knopen. Je volgt lezings over geraniums of over water dat in plantencellen bevrust. Je hebt een korte pauze naar het warme lopende buffet en je gaat alleen naar het straat om bij zin te komen. De avondzon schittert tegen de golf. Je wrijft met zachte hand over de gevulde buik. Je bent gelukkig. En je denkt aan golflengtes van 750 nanometer van rood-oranje lucht. En je denkt aan de vrouwen. Vraag ik u, waar is de vrouwen? Je kunt zeggen, ze is bij de buren op verjaardagsvisite. Of ze zit achter de geraniums. Zeg ik, ze is hier bij mij en kijk met mij naar het rood-oranje locht dat op de golm van de eindeloze zee mij tranen, ook water, in de ogen springen laat. Mijn vrouw is bij de buren en tegelijk ook bij mij. Mijn vrouw is overal waar ik haar denken. De zee met al dat H2O rap het hele bestaan te verschijnen. Leven en dood, alles. Dichters, die doen dat op hun manier. Ik ben geboren uit zonnegloren en een zucht van een ziedende zee. Dat was Jacques Perk. Niet de eerste en niet de beste, maar wel een goede dichter. Wat ik zeggen wil, je kunt op meerdere plekken tegelijk zweden. En je kunt eventjes niet bestaan. En wat nou zo bijzonder is, wij professoren hebben ontdekt dat het hele universum bestiet en niet bestiet. En dat die wisseling zo rap is, dat we dat niet in de gaten hebben. Dat is maar goed ook. We zullen in dat gat van het niet bestaan vallen.